Je gaat zitten, drinkt je koffie snel op en ziet dan dat er lekkere hapjes op tafel staan. Die kaasblokjes en stukjes worst zien er goddelijk uit, zeg. Hallo allemaal, Dutchies to be, welkom. Misschien denk je, waarom heeft Kim zo'n hoedje op? Nou, dat is omdat ik over een paar dagen jarig ben. Vandaag, nu, is het schrikkeldag. Ja, het is vandaag 29 februari, nu ik dit opneem. Dus dat is ook een heel bijzondere dag, want dat is maar 1 keer in de 4 jaar. En volgende week, of over een paar dagen, ben ik jarig. En daarom maak ik nu een video voor jullie over het thema verjaardag. Ja, belangrijk. Ik ben jarig. Dat betekent letterlijk in het Engels een soort van I am yearing, adding a year, aging, zoiets. Ik ben jarig en ik heb mijn verjaardag. Dus niet ik ben verjaardag of ook niet ik heb jarig. Nee, ik heb mijn verjaardag. I have my birthday or I'm having my birthday. Ja, dus in het thema van mijn verjaardag wil ik graag deze video maken over een typisch Nederlandse verjaardag. Een beetje meer een soort stereotypische Nederlandse verjaardag. En laat mij weten in de reacties of jij ooit naar een typisch Nederlandse verjaardag bent geweest. En hoe je dat vond. En ook of je dingen herkent die ik vandaag in de video ga bespreken over typische Nederlandse verjaardagen. En als je wilt kun je ook delen in de reacties wat typisch is voor een verjaardag in jouw land of in jouw cultuur. Lijkt dat op Nederlandse verjaardagen of is het helemaal anders? Ik ga zo een tekst voorlezen en die tekst heb ik al eerder geschreven over een typische Nederlandse verjaardag. Het is een soort script wat jij kan doen op een typische Nederlandse verjaardag. En deze tekst die staat dus ook al op mijn Patreon pagina en in de Dutch for Higher Intermediates cursus. En bij deze tekst horen dan nog vragen, audiofile, woordenlijst en oefeningen voor de woorden. Dus als je meer wilt oefenen met het vocabulaire van vandaag, check dan de beschrijving. Daar vind je de link naar Patreon en naar de Dutch for Higher Intermediates cursus. Nou, een typisch Nederlandse verjaardag. Hoe ziet die eruit? Je kunt er in elk geval de volgende dingen verwachten. 1. Heel veel blokjes worst en kaas met vlaggetjes erin. 2. Een verjaardagstaart, meestal een slagroomtaart. 3. Een stoelenkring. Ja, een kring van stoelen waar iedereen netjes op gaat zitten. We noemen dit ook wel een kringverjaardag. En vaak blijft iedereen de hele tijd op zijn eigen stoel zitten. Nummer 4. Veel handen schudden en kussen geven op de wangen van mensen die je niet kent, maar die wel aanwezig zijn op de verjaardag. Nummer 5, heel belangrijk, iedereen, maar dan ook iedereen feliciteren met de jarige. En een man noemen we trouwens de jarige Job en een vrouw noemen we de jarige Jet. Je feliciteert niet alleen deze persoon, maar je feliciteert iedereen met de verjaardag van die persoon. En nummer 6, bereid je voor op veel praat over koetjes en kalfjes. Ja, wat zijn dat? Nou,
daar zal ik straks wat voorbeelden van geven. Je staat voor de deur met je cadeautje in je hand. Je belt aan en een onbekende opent de deur. Het eerste wat jij zegt is: hoi, ik ben Pietje. Gefeliciteerd met de verjaardag van Kim. Je schudt zijn of haar hand en je kan ook 3 zoenen geven als je wilt. Daarna loop je naar binnen en zie je overal mensen staan. Je moet jezelf aan iedereen voorstellen. En ook alle mensen feliciteren met de verjaardag van degene die jarig is. Nu dus Kim. Dus je zegt tegen iedereen: hoi, ik ben Pietje, gefeliciteerd met Kim. Hoi, ik ben Pietje, gefeliciteerd met Kim. Het maakt niet uit hoeveel mensen er zijn. Het is traditie en dus moet je het doen. Als je eindelijk de jarige Jet ziet, dan feliciteer je haar, geef je ook haar 3 zoenen en overhandig je haar het cadeau. Ze pakt het cadeau direct uit, bedankt jou, geeft jou ook weer 3 zoenen en vraagt of je koffie wilt. Dan loop je met je koffie naar de mensenkring. Iedereen zit op stoelen die netjes in een cirkel staan. Je hebt geen zin meer om iedereen individueel te feliciteren, handjes te schudden en of 3 kussen te geven. Dus je zegt: hallo allemaal, ik ben Pietje, gefeliciteerd met de jarige. Je gaat zitten, drinkt je koffie snel op en ziet dan dat er lekkere hapjes op tafel staan. Die kaasblokjes en stukjes worst zien er goddelijk uit, zeg. Je probeert je een beetje in de gesprekken van jouw buren te mengen, maar ze praten allemaal over koetjes en kalfjes, zoals hypotheken, zwangerschappen, huwelijken, hoeveel ze verdienen en eigenlijk boeit het je allemaal niks. Je staat dus maar weer op en loopt een rondje door de woonkamer. In dit soort situaties is het heel handig als je een roker bent. Buiten staan altijd de gezellige mensen die met elkaar banden wanneer ze een sigaretje roken. Daar dan dus maar heen. En ja hoor, er staan 2 leuke mensen. Je gaat bij ze staan, geeft ze een hand, feliciteert ze met Kim en vraagt ze om een vuurtje. En daarna stel je elkaar alle standaard vragen. Waar kennen jullie Kim eigenlijk van? Woon je ook in Den Haag? Wat doe je in het dagelijkse leven? Als je niet meer weet waar je het over kan hebben, dan is het altijd goed om iets over het weer te zeggen. Nou, wat een weertje, hè? Dit kan positief of negatief zijn, dus je zit altijd goed. Na een tijdje moet je weer naar binnen als de taart aangesneden wordt. Eerst zingen we: lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria. Of: wel gefeliciteerd, wel gefeliciteerd, wel gefeliciteerd. Iedereen krijgt een klein stukje taart en nog een kopje koffie. En als je geluk hebt, kun je ook wel om een wijntje of een biertje vragen. Na 2 uurtjes wil je weer naar huis gaan. Je zegt dan tegen elke persoon apart: nou, ik ga er weer vandoor. Het was leuk je te ontmoeten. De jarige had het natuurlijk te druk, dus die zegt standaard: oh, we hebben helemaal geen tijd gehad om te praten. We moeten gauw maar weer eens afspreken om even bij te kletsen. Nou, fantastisch. Je bent nu dus 2 uur op een verjaardagsfeest geweest
waar je je heel erg verveelde, weinig echt lekkers te eten was en je jouw vriendin niet hebt kunnen spreken. En dan moet je dus gauw maar afspreken om echte quality time met elkaar te hebben. Ik snap er niks meer van. En dat, lieve Dutchies to be, is waarom ik mijn verjaardag dus nooit vier. Maar het is wel een echte Nederlandse traditie die jullie een keer meegemaakt moeten hebben. Oké, nou dit is natuurlijk heel stereotypisch. Niet elke verjaardag is zo. Maar ik heb ze wel vaak meegemaakt. Dat het echt wel op deze manier ging. En dat ik niet wist hoe snel ik daar weg moest zijn. Want praten over koetjes en kalfjes en in een kring zitten, nee, dat is niks voor mij. Ja, en ik ben dus benieuwd of je iets herkent. Of je dus ooit op een typisch Nederlandse verjaardag bent geweest en iets van deze dingen herkent. Of dat je misschien nu zegt, ja, dit is echt iets voor mij. Dit wil ik heel graag doen. Laat het me weten in de reacties. En laat me ook weten wat typisch is voor een verjaardag in jouw land of in jouw cultuur. En ja, deze video, als jullie die zien, dan ben ik dus al jarig geweest. En wat zeg je tegen iemand die jarig is of jarig is geweest? Weet je trouwens hoe oud ik ben? Of durf je het te raden? Ook dat mag je in de reacties zetten als je wilt en als je durft. Als je me te oud schat, geen probleem, ik zal je niet blokkeren. Oh ja, en als je meer wilt oefenen met het vocabulaire van vandaag, check de links in de beschrijving naar mijn Patreon pagina en naar de Dutch for Higher Intermediate cursus. Daar staat de hele tekst met alle woorden, met audiobestanden en met vragen en dingen. Als je nog niet was geabonneerd op mijn kanaal, maar je wilt wel meer Nederlands leren met mij, abonneer je dan nu op mijn kanaal. Als je deze video leuk vond, geef hem alsjeblieft een like. En verder wens ik jullie allemaal een heel mooie dag. Tot heel gauw in de volgende video. Doei!